Dat er geen leesgeld komt voor de ziekenhuizen ben we blij mee. En zelfs dat het net teruggaat dat er eigen bijdrage is in de geestelijke gezondheidszorg. Want juist de mensen die de geestelijke gezondheidszorg nodig hebben, mensen die psychische problemen hebben, dat zijn juist de mensen die soms de zorg net vinden kunnen omdat het te duur is. In bedragen roemen van 4 miljard bezuinigingen in de zorg, daar kun je nooit blij mee wezen. Nee, daar schrikken we vanzelfs enorm van. En het is wel heel wichtig waar die bezuinigingen dan terechtkomen. En ook net de mensen die het hutste nodig hebben, daar juist de dupe van binnen. Er komt geen kilometerheffing, wat vind je daarvan? Nou, dat vind ik eigenlijk wel jammer. Want? Want ik denk dat de mensen die het meest rijden eigenlijk ook het meest moeten betalen. Ik heb verschillende mails gekregen en ik telefoontjes en reacties op straat natuurlijk van, nou het is nou straks wel duidelijk, hè? Hij komt er toch. Aan de andere kant mag ik zeggen, het aantal wordt zo liets, wij hebben straks geen luchtmacht meer. Hè? De luchtmacht zit maar het grootste probleem, want die worden 124 aanschaffen, toen zo'n 80, nu 56, het wordt 42 en misschien nog wel minder en volle letter dan wat ze toch weer.